de honeycomb. Heb je zelf verloren, wat er wie was aan de hand? Omdat ik jij moest gaan, omdat ik jij moest gaan. Is wat ik zei, ik zei hey, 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 hoe is het met jij? Ik zei hey, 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 dit is alles goed. Ik zei hey, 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 hoe is het met jij? Het rode lijstblad, hè, dat komt ook weer in, hè. Hop, hop. Melina! Hadden we wat zin in? Wie zoet op jou zaal doorwinnen? Had een idee? Uitbouw. Would have